Nou, dat lijkt me allemaal vrij duidelijk. Ja? Denk je dat je er weer tegenaan kunt? Ik denk het. Ben je helemaal opgefrist? Ik ben niet helemaal fris. Ik was dus bij de tandarts. Oh jee. Gisteren. En ik was al even niet geweest. Dus mensen, ga naar de tandarts. 4 gaasjes. Oh. Moeten 3 verstandskiezen getrokken. En 3 afspraken bij de mondhygiënist. Jongen, dus het gaat echt. Hoe lang was je niet geweest? Ja, echt heel lang. Oh. Ik denk echt. Ik durf het bijna niet te zeggen. Ik denk bijna 10 jaar niet. Nee, man. Ja, echt. Oh, jongen. Ja. Ik heb best wel goed gebit. Maar het is ook, als je trompetist bent, is het gevaarlijk. Als je je verstandskies laat trekken, gaat je kaak iets anders staan en zo. Maar het waren allemaal slechte smoezen om niet te gaan. Ja. Moeten wij niet gaan beginnen? Let's do it. Ja. Let's do it. Wat zie jij er goed uit, Joost? Ach man, het lijkt wel alsof ik een kleur heb, of niet? Ja. Ben jij misschien op vakantie? Ja, geweest? Man. Oh, lekker. Het zonnetje, 20 graden. Meer van Lugano als ook uitzicht. Alleen maar foto's van wijn en eten en zon. En ik dacht echt, gast, kap is. Ja, dat is toch vakantie? Ja, dat is waar. Maar hou dat lekker voor jezelf. Ja, nee, maar dat is, tegenwoordig is het met delen, dat toch? Is waar, ja, delen. Sharing is caring. Oh man. En jij, heb jij nog wel een beetje uitgerust dan? Los van je tandarts? Nou, het was chill dat ik even 2 weken niet naar Zegboek hoefde. Maar ik ben aan het afstuderen, dus ik ben eigenlijk gewoon heel erg druk daarmee. En ik moest wel gewoon 1 week nog zelf naar school. En ik had gewoon, ik heb gewoon regelmatige optredens ook. Het is trouwens leuk. Ik speelde in een paardencafé, dat had ik de vorige keer gezegd. Er waren een aantal, er was 1 leerling volgens mij, er waren wat leerlingen. Kijk. En er waren wat docenten, dus het was superleuk. Leuk. Het was een leuke show in Den Haag. Dus ja, dat was een beetje mijn vakantie. Dus wel vakantie van school, van Zegbroek. Ja. Maar best wel druk geweest. Maar de zomervakantie ga ik echt maximaal chillen. Want dan ben ik, als het goed is, afgestudeerd. Kijk. En dan, leuk. Ja, dus dat was mijn vakantie. Verder in deze show. Ja, we moeten een show maken, jongen. Ja, een reportage met de winnaar van het spel. En natuurlijk een nieuwe opgave. Ja. Hebben we een gast? We hebben zelfs een hele leuke gast. Oh. Kan ik jou alvast verklappen. Ja. En daar gaan we een leuk gesprek mee hebben. En wellicht nog meer van horen. Oké. Okay. En wegens daverend, oorverdovend succes van de laatste keer hebben we weer winnaars in de show. Ah, leuk. Ja. Dat is cool. We sluiten af met Joost, want dat heb jij een beetje voorbereid. Het is een hele speciale boodschap. Dit wordt echt bijzonder voor alle eindexamenkandidaten. Ah, want dat is begonnen of moet nog begint, beginnen? Op de dag dat deze podcast uitkomt, is de eerste dag van de examens. Ah. Dus maar echt een heel mooie boodschap. Aan het einde van deze aflevering van de fantastische, onvolprezen podcast. Sprekend Zegbroek. Leuk dat je luistert. Nou hebben we eigenlijk de terugblik al gedaan, hè? Dus het draaiboek zegt dat we nu terugblik, maar terugblik we hebben al over de vakantie gekletst. Nou ja, maakt toch niet zoveel uit. Dan gaan we toch gewoon gelijk naar het spel. We kunnen even. Of moet je nog meer terugblikken? We kunnen nog iets meer. Dat interessant is. Ik zeg, knal hem erin. We kunnen nu heel lang. Kletsen over de vakantie, maar daar zit echt niemand op te wachten. Laten we snel door naar het spel. Komt er dan wel een bumper tussen of doen we dat dan niet? Ik gooi die wel ergens ertussen. Oké, dan ongeveer 3, 2, 1, nu. Zo, timing man. Toch? Ja. Ik vind het strak. Ja. Mijn favoriet. Hoe denk ik? Want voor de vakantie had ik echt een soort. Was ik net zo druk als de leerling. Ik denk een soort skibidibi pap pap spel. Oh ja, dat deed je zelf de jingle. De bumper. Ja, de opdracht van vorige week, 2 weken, 3 weken, 400 jaar geleden was: ik ben docent voor een leervak, maar het allerliefst ben ik bandleider en grote baas van de docentenband. Toen zei ik: docentenband? Docentenband? De docentenband. Precies, ja, nou. Ik wil een slechte woordgrap, maar het lukt niet.
Als je maar bij de docenten bent. God. Dit is geen... Ja, oké. Okay. Dit is geen dad joke, maar een docenten joke. Docenten joke. Nou. Een dood joke. Dood joke. Oké, volgens mij vinden wij nu iets nieuws uit. Ja. Anyway, ik ben docent voor een leervak, maar het allerliefst ben ik bandleider en grote baas van een docentenba... Gaat het? Van de echt inkomen. Van de docentenband. Ik ben benieuwd of jij een vermoeden hebt. Ja, ik weet het, want ik zit natuurlijk ook in de docentenband. Oh, als je maar bij de docenten bent. Ja, precies. Nou, ik ben erbij, hoor. Maar er waren ook goede antwoorden. Gaan we nu eerst de reportage laten horen of gaan we eerst het goede antwoord geven? Nou, gooi het antwoord erin, dan gooi ik daarna de reportage. Ja, maar wacht even, want we zitten ook met mensen moeten blijven luisteren. Dus misschien kunnen we dan beter zeggen, we geven het antwoord in... Dan luisteren ze weer een minuut langer. Het zit in de reportage. In de reportage. Nou, vlammende in die reportage. Ja, daar komt ze al aanlopen, hoor. Jazeker, daar komt ze al aanlopen. Hallo. Hallo, meneer. Weet je wel dat jij hebt gewonnen? Wat heb ik gewonnen dan? Nou, sowieso heb je de eer natuurlijk gewonnen. Want je had het goede antwoord op de vraag... wie is docent van goed in zo'n vak? Wat was ook weer de opgave? Weet je het zelf nog? Ik weet het. Maar is ook leider van de docentenband. Ja, meneer Arts. Ja, heel goed. Het was meneer Arts. En natuurlijk, je hebt gewonnen. Mevrouw Koppert, gefeliciteerd. Goed, dank u wel. Wat gaat er door u heen? Nou, ik was het eigenlijk een beetje vergeten. Maar door de vakantie. Maar ik ben heel blij dat ik gewonnen heb. Ja, dat snap ik. Het is natuurlijk alweer een paar weken geleden dat de opgave werd geplaatst in onze podcast. Maar je hebt toch echt gewonnen, hoor. Dus we hebben je uitgekozen. Ik zou zeggen, nogmaals van harte gefeliciteerd. En geniet van de eer, hè. Yes, nou ga ik zeker doen. Even nog een heel stiekem vraag. Wat is meneer Arts eigenlijk voor man? Een hele leuke, fijne collega. Ah, dat is leuk om te horen. Nou, ik zou zeggen, blijf luisteren en tot de volgende keer. Yes, doeg. Nou, je hoort aan mij dat ik ook nog even moest inkomen. Ja, ik zat een paar weken tussen. Ik dacht, wat was die opgave ook alweer, joh. Ik stond daar. Hey, en wat is dat met die docenten hier dat ze altijd zo een beetje bij elkaar lopen te slijmen, joh? Dat was de vorige keer met Guit, was het over? Nee, met wie was het ook alweer? Die een loopgraaf in zijn achtertuin had. Oh ja, meneer Blonk, met meneer Guit. Dat is allemaal een beetje... Meneer Govers, ja. Misschien moeten we een keer een rubriek maken... dat je gewoon ook eens een keer collega's mag afzeiken... in plaats van dat je zegt, dit is zo'n fijne collega. Ja, we hebben het serieus best wel fijn met elkaar. Ja, dat klinkt natuurlijk super clef dit. Ik doe ook net alsof ik jou aardig vind, maar ik zit hier gewoon geld te verdienen. Ja. Nou ja... Stiekem, ik zal niet zeggen hoe het... precies. Nee, zo werkt het. Het werkt. Het is allemaal één grote theatershow. Ja. Nee. Wij vinden jou ook helemaal niet aardig. Nee, maar serieus. Als je ergens werkt, dan is het gewoon wel heel fijn... als je leuke mensen om je heen hebt. En om plezier ermee te maken. Want ja, je moet toch elke dag weer daar naartoe... en daar je best een beetje voor zetten. Zeker. Dus, zeker. Nee, en ik ken niet heel veel mensen hier in school, maar ik ken meneer Arts wel, die heb ik wel eens ontmoet. Mm-hmm. En dat is ook echt een hele vrolijke, aardige, lieve collega. Nou, kijk. Doe ik er toch ook zelf al mee. Goed, een skibidoeiepap nieuwe opgave. Voordat we zometeen te veel mensen veren in hun reet gaan douwen. Wij hebben een soort onuitputtelijke bron aan docentenweetjes. Even kijken, hoor. Ja, deze is wel leuk. Dit is een quote van een docent die zegt... Ik wil altijd met een ronde kilometerstand thuiskomen. Met een ronde kilometerstand? Ja, dat is op de kilometerteller van de auto, denk ik dan. Ja, op de kilometer. Dus dat je op een soort rond getal uitkomt. Ah. Dus als je dan nog niet thuis bent, dat je dan een extra rondje gaat rijden of zo. Serieus? Ja, dat denk ik. Dus ik wil altijd met een ronde kilometerstand thuiskomen. Wie zegt dit? Aha. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ben het zelf niet, maar ik heb zelf ook al wat autistische tracks, maar ik ben het niet. Ik heb geen idee. Nou, slide het enorm in onze DM of in de mail. Leuk. En wie weet win jij wel een ondefinieerbare prijs. Oeh, spannend. Loopt hij nog? Ja, hij loopt nog. Want volgens mij hoor ik... Ja, ik hoorde een deur. Klapperen. Ik hoorde een deur. Ik ga even kijken. Is goed. Kijk nou eens wie er binnenkomt lopen.
onze gast van vandaag. Ja, daar is de roffeltje. Meneer Arts, nou, we hadden het net nog over u. Ja. In positieve zin over. Ja, natuurlijk. Nou, ja, natuurlijk. Ja, weet je, was het goede antwoord van de vraag. Ja, dat was wel een cryptische omschrijving ook, volgens mij. Het was redelijk cryptisch. Maar er was een docent die het goede antwoord had. Hmm. En die gaf jou ook een heel mooi compliment. Dus nou ja, ik zou het zeker even terugluisteren als het online komt. Nou, hartstikke mooi. Dat ga ik zeker doen, want je hebt een trouwe luisteraar aan mij. Dus, ja, leuk. Hartstikke goed. Leuk. Welkom leuk in de show. Leuk te zijn, heren. Leuk te zijn. Wat een timing ook. Normaal moeten we dit editen, maar je komt gewoon zo... Ik kom maar zo binnen. Okay. Ik kom zo binnenvallen. Maar ik zal het klappen, hij stond niet op rek. Niet? Nee, wel. Nu wel. Gast. Nee. Het is echt even inkomen, nee, jongens. Je maakt een geintje, toch? Ja, ja. Nee. Maar wanneer loopt hij niet? Ik maak niet zo vaak geintjes, jongen. Moeten we dan nu nog een introductie opnemen? Moet ik weer spontaan binnenkomen nu? Of, Dat hoor je wel, toch? Nu wil het toch zijn. Jawel, dat hoor je. Hartstikke welkom in de show. Leuk er te zijn, jongens. Ja, en ook leuk dat ik uitgenodigd ben voor de 6e, als ik me niet vergis. Ja, heel goed. En niet de 32e. Heel goed. Ja, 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 ja. Want dat zou niet leuk zijn? Ach, natuurlijk is het een eer om er te zijn. Maar de 6e is leuker. Ja, kijk, zo de 6e is het. Meneer Arts. Ik kan me herinneren dat wij een keer een wijntje geproost hebben op de eerste borrel aan het begin van het jaar. Maar verder ken ik jou eigenlijk niet zo heel erg goed. En ik weet ook niet of de luisteraars je kennen. Kan je je ze kort voorstellen? Ja, dat wil ik best doen. Ik ben Teun Arts. En ik ben sinds 2015 werkzaam hier op het Zegbroek College als docent Frans. Daarnaast doe ik een deel van mijn werk besteed ik aan de stagiaires. Om die onder de pannen te krijgen. Om die te begeleiden. We hebben 32 stagiaires op school ongeveer. Dat is best wel wat. Ja. En, ja, goed, in 2015 was ik niet, was niet het begin. Nee. Ik draai inmiddels seizoen 2, wat zei ik, seizoen 23 is het. Zo. 24 zelfs al. Zo. Dus, ja, ja. Wow. En voor de rest, ja goed, ja, wie ben ik nog meer? Ik speel basgitaar. Ik sleutel graag aan oude Citroëns, dat doe ik ook graag. In een notendop even. En ik ben ook even, om met de woorden van collega Govers te spreken, ook gewoon mens. Heel goed. Heel ja. goed. Mooi, hè? Ja. Ja. Dat is al een paar afleveringen geleden. Ja. Inderdaad, ja. Inderdaad. En nou was in de opgave ook dat verhaal van die docentenband. En nu hoor ik basgitaar. Ja, speel je al lang? Nou ja, ja en nee. Ik ben denk ik op mijn 12e begonnen met... ik heb eerst pianoles gehad. Ja. Toen was ik een jaar of 8. En dat was in de klassieke traditie, dus met etudes. Dus echt van die oefenstukken die je door moest worstelen... waarvan je niet het gevoel had dat je muziek aan het maken was. Ja. En ik vond het lastig. Dat had ook te maken met een stukje discipline, laat ik daar eerlijk in zijn. Ja. Ik vond het moeilijk om iedere keer te repeteren. En ik ging te vaak eigenlijk met lege handen naar die les toe. En dan ben je 8, 9 en op een gegeven moment heb je daar geen zin meer in. Nee, nou, toen heeft het even een paar jaar stilgelegen. En toen heb ik de gitaar van mijn vader gepakt, een elektrische gitaar. En dat vond ik ineens een stuk interessanter. Ben ook gitaarles gaan volgen in de wat meer lichte muziektraditie. Dus met tablatuur, dus gewoon zonder noten lezen, zonder toonsoort en dat soort theoretische inslag. Maar gewoon doen. Ja, ja. En hier heb je een scale, een blues scale. Ga er maar mee aan de slag. Dat was dan het huiswerk. En dat vond ik wel leuk. Toen ben ik op mijn 15e basgitaar daarbij gaan doen. Toen speelde ik en gitaar en basgitaar. Speelde ik ook basgitaar in de leerlingenband. Okay. Zeg maar. Dat was niet heel verdienstelijk, hoor, kan ik je vertellen. En toen heeft het de hele tijd stilgelegen. En tot een jaar of 6 terug of zo heb ik weer een basgitaar gekocht. Huh. En sinds 2 of 2,5 jaar heb ik ook echt les. Ah. Dus ik voel me af en toe net een leerling ook. Hè? Dan, dat je leuk. Dan voor je docent, en dan moet je een stuk voorspelen. Ja. Dat je dan toch een beetje zenuwachtig bent. En het gevoel van, het komt niet zo lekker uit de verf. Als thuis, dat je het thuis had geoefend. Thuis ging het wel goed. Thuis ging het wel goed. En dan, dus dat is heel grappig. En ook dat je dus voor zo'n leraar toch ook aan de slag bent. Ja. En dat doe ik met veel plezier. Leuk. Wow. Maar docentenband, wat... Ja, wat... we noemen het docentenband, maar dit is misschien ook iets om in een DM te sliden voor luisteraars. Om eens een andere titel te... Docentenband klinkt wel een beetje truttig. Ja, naam voor de band. Ja. Oh. Want er is niet, de docentenband heeft geen naam. De docentenband heet docentenband. Ja, oké, okay, dat is niks. Nee, dat is niks. Daar kleeft natuurlijk een truttigheid aan waar je akelig van wordt. Ik vind het een superleuk idee. Maar misschien, leuk. Het is wel leuk om daar... Zullen we er niet gewoon nu, as we speak, een prijsvraag voor uitschrijven? Doen. Want de luisteraars weten, Joost, dat jij in die docentenband speelt. Tuurlijk. En de luisteraars weten, Thomas, dat jij daar ook in speelt, toch? Ja, zeker. Ja. Ja. Maar zullen we nog meer namen revealen, die mensen die erin zitten? Vinden mensen misschien wel leuk. Ja, ja, ook misschien namen waarvan leerlingen niet, luisteraars niet weten dat achter die persoon schuilt. Precies. Wie weet dat meneer Govers drumt.
Kijk. Nou, als ze aflevering 2 hebben geluisterd, ja, wel. Dan weten ze het. Maar degenen die dat niet hebben gedaan, weten dat niet. Die weten dat er in mevrouw van Koert een enorme rockster schuil gaat. En die gaat los op het podium, daar word je akelig van. Zeker, zeker. En dan heb ik het nog niet over mevrouw Heijboer, die... alle wiskundige patronen dansen op het podium, zo gauw ze muziek hoort. Dat is echt een goed duo. Ja, ja. Maar goed, leuk. Wij zijn hier in de ruimte met muziekinstrumenten. Ik zou eigenlijk wel even, kijk, ik bedoel, eerst zien dan, ik heet niet voor niks Thomas, eerst zien dan geloven. Hey. Eerst horen dan geloven. Zou je even een stukje kunnen spelen voor ons? Ja, je zet me wel een beetje voor de blok. Want ik zou hier nu zo'n Marcus Miller-achtige lik neer willen zetten. Ja. Maar zover is het nog niet. Dus dan moet ik wat teleurstellend zijn. En dan worden het toch wel hele basale basslicks die je gaat horen. Ja, maar dat zeggen... Ik heb vaker mensen dit horen zeggen van... ja, ik kan wel even wat spelen, maar... en dan gaan ze spelen en dan denk ik... ja, dit is gewoon te gek. Maar omdat je zelf de hele dag naar luistert... denk je, kom op. Ik vind dat we dat gewoon even gaan doen. Moeten we er even een mic'je bij zetten ook, of niet? Ik weet niet hoe dat technisch... De techniek is van jullie... Nou, september wordt dan dit. Kijk wat je zo. Wat is de tekst? September. Dat doet dus mevrouw van Koert en mevrouw Heijboer. Doen dat echt zo. Ja, die zingen dat. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ik hoop wel dat we nog voldoende abonnees hebben na deze passage. Ja. En dat is ik zong ook echt heel slecht. Dat was ik wel. Goed, we hebben nog niet iedereen gehad natuurlijk. We hebben de zangers hebben we gehad. We hebben de toetsen nog niet besproken. Meneer de Boer op toetsen. We hebben de trompetten met... met Thomas. Ja. Ja. En meneer Smit. En meneer Smit ook, toch? Ja, ja. Trompet. Maar nog meer blazers. Ja, meneer Bosma op saxofoon. En we hebben meneer Van der Bos natuurlijk op trompet ook. Gitaristen? Gitaristen hebben Frank van Brugge natuurlijk. Meneer Van Brugge, geschiedenisdocent. En ook dat is iets dat je denkt, dat is een wolf in schaapskleren natuurlijk. Ja, die speelt die speelt te gek. Ja. En meneer Ras natuurlijk. Oh ja, meneer Ras, laten we die niet vergeten. En nee. Ik ben zo bang dat ik nog iemand vergeet. Maar dan zijn we volgens mij heel eind rond. Aardig lijstje. Ja. Is het niet een idee om gewoon bijvoorbeeld eens een keer in de pauze onstage te gaan? Ja, en waarom doet de docentenband niks op bijvoorbeeld het winter- of het zomerconcert? Ja, goeie. Zomerconcert gaan we doen. Ja. Ja, die aankondiging komt zeer binnenkort. Maar dat is wel een heel mooi moment. Ik verklap vast. Primeur. We hebben een primeur. Nou, vrijdag 9 juni. Sorry, heb ik die primeur? Had ik vrijdag dat moeten zeggen? 9 juni. Nee, dat is hartstikke goed dat je het zegt. Oh, want het, moet, het mag de wereld in. Okay. Maar waar wordt dat gerealiseerd, Joost? Hier? Hier op de Goudsbloemlaan. Wauw. En wij hebben volgens mij op die dag zelfs een docentenband repetitie staan. Nou, dus, nou, ik zou zeggen kat in het bakkie. Kat in het bakkie. Optreden docentenband op Zegbroek zomerconcert. Nou, dat wil je niet missen. Dat wil je niet missen. Trouwens, mocht je iets willen doen daar... Ja. Geef je op, hè, bij je muziekdocent. Nogmaals, binnenkort komt de officiële aankondiging. Maar wil je iets spelen, mag met de hele band. Mag in je eentje, mag met z'n tweeën. Maar je mag misschien ook iets anders doen. Een dansje, een goocheltruc. Kan mij niet schelen. Ja, de vorige keer was ook als je het leuk vindt om op te treden. Het is alleen klassieke muziek, toch? Nee, zeker niet. Nee, hoor. Dus kom lekker. Zegbroek zomerconcert. Ja. We gaan allemaal optreden. Als het net zo'n editie wordt als het winterconcert, dan belooft dat wat. Ja, precies. Dat daar heb ik van genoten. Dat was vet. Nou, een beleving zal er zijn bij dat zomerconcert. Nou, dat wordt hartstikke leuk. Ik wil je hartstikke bedanken voor de uitleg, het gesprek, de kennismaking. Nou, en het muzikale intermezzo. En het muzikale intermezzo natuurlijk. Dat heb ik heel graag gedaan.
En, succes met de show, jongens, want ja. Leuk initiatief en wordt zeer gewaardeerd. Dank je wel. Dank je wel. Meneer Arts. Yo, yo. Wat een feest, zeg. Inmiddels bij ons aangeschoven in de rubriek Winnaars in de Show. Ah, Winnaars in de Show, ben ik gek op. Wie zit er eigenlijk bij ons aan tafel? Polly. Polly. Hey Polly. Polly. Oh, we hebben roffel gedaan. Wacht even. Wie zit er eigenlijk bij ons aan tafel? Polly. Polly. Is Polly. Heel goed. Welkom in de show. En welkom in de rubriek Winnaars in de Show. Waarin we leerlingen uitnodigen. Die mee hebben gedaan met een wedstrijd. Winnen maakt niet uit. Maakt niet want, uit. Thomas? Meedoen is belangrijker dan winnen. Winnen is leuk, maar het is ook overrated. Eens. Best wel, best wel. Ja. Winnen is echt zo 2018. De tweede plek is de eerste verliezer. Mm. All right. En Polly, jij hebt meegedaan aan een wedstrijd. Waar heb jij aan meegedaan? Ik heb meegedaan aan een wedstrijd voor mijn PBS. Voor mijn profielwerkstuk. Profielwerkstuk, yes. Wedstrijd. Kan je daar iets meer over vertellen, alsjeblieft? Ja. Ja, nou, je schrijft dus in je examenjaar een profielwerkstuk. En wij hebben, ik en Ruby Matla, hebben ons profielwerkstuk ingezonden naar een aantal wedstrijden. En we waren genomineerd voor de Van Melsenprijs. Voor en de, nog een keer de? Van Melsenprijs. Aha. En daar zijn we naartoe geweest. Posterpresentatie, rondleiding, hele leuke dag gehad. Oké. Okay. En nou, niet gewonnen, maar wel genomineerd. En wel meegedaan. Ja, maar dat is dus al hartstikke goed. Dat je dus wordt geselecteerd uit meerdere inzendingen waarschijnlijk. Ja, best wel wat. Dus dat is al sowieso hartstikke goed. Heel veel mensen die een PBS inleveren. Ja. Überhaupt, over een jaar genomen. En die het dan ook nog inzenden. Maar wat ik me afvraag. Wat was precies jullie... heb je dan een onderzoeksvraag bij een PBS? Of wat was precies jullie onderwerp? Ja, we hebben onderzoek gedaan naar... En nu komt hij. Of de bio-industrie een nieuwe technologie waarbij uit bloed water wordt gescheiden, moet toepassen op het bloed wat vrijkomt bij de slachting van dieren. Zodat het water wat hierbij vrijkomt, kan worden ingezet als vervanging van het grondwater wat momenteel gebruikt wordt in de Nederlandse landbouwindustrie voor de veestapel. Oh. 2 uur later. Ja, nee. Ja. Ja, nee, maar wacht even. Ik zat er vol voor. Dus er komt heel veel bloed vrij bij de slachting van dieren. Ja. En ongeveer de helft daarvan wordt nu weggegooid. En dat bestaat nog uit water. Dus wij dachten, we gaan proberen daar water uit te halen. Wow. En kijken of we dat dan ook kunnen toepassen in de landbouwindustrie. Maar ik heb alleen één vraag. Ja. Hoe kom je hierop? En los van het feit dat ik het echt een te gek onderzoek vind, hè, maar... Ja. Kijk, als ik een PBS moet schrijven, zou ik denken... waar gaat het lampje uit in de koelkast als ik hem dicht doe of zo? Maar jij dacht, bloed van geslachte dieren. Ja, misschien een beetje die gubere gedachte. Nee, maar inderdaad, maar hoe kom je hierop? Geen idee. Je wilde wel iets met de bio-industrie misschien. En toen ben je gewoon gaan zoeken naar onderwerpen. Nee, nou, eigenlijk, we hadden een keertje een lezing op school waarbij ze vertelden over dat er uit urine water wordt gescheiden. En toen dacht ik, waarom doen ze dat niet met bloed? Ah, er gaan zoveel dingen dood. Heel goed. Dus heel goed. Daar komt bloed bij vrij. En, ik zei net nog één vraag, maar nu nog één vraag. Wat is het antwoord? Is het mogelijk? Ja. En is het rendabel? Of is het een goed idee? Het is waarschijnlijk mogelijk. Het was ons niet gelukt, maar we hebben wel geconcludeerd dat het is mogelijk. En of het een goed idee is, dus of het ethisch verantwoord is, daar moet eerst meer vervolgonderzoek naar worden gedaan. Okay. Want we hebben een hele ethische analyse uitgeschreven. En er kwam eigenlijk uit, we hebben nog te weinig informatie over een aantal onderwerpen. No. Maar we hebben daar wel op geanticipeerd. En we verwachten dat het mogelijk zou moeten Precies. zijn. Precies. Het is dus niet gewoon een keiharde nee, gaat het niet worden. Nee. Er is nog mogelijk. Ja, er is nog mogelijk. Meer onderzoek. Nou, ja. Dat klinkt in ieder geval hartstikke positief. Ja. Toch? Ja. Supergoed. Dat hoop ik. En je gaat examen doen, dus. Zie. Heb je daar zin in? Nou, zin is een groot woord, maar... Ja, op zich wel. Heb je morgen de eerste? Morgen de eerste. Welk vak? Wiskunde B. Wiskunde B. Wiskunde B. Ja. En dat je dan toch hier zit, terwijl je eigenlijk misschien wil leren, maar je wil niet leren. Je wil gewoon hier zitten. Ja, nee, ik vind het wel heel erg leuk om hier te zijn. Ja, dus... Dat vind ik echt hartstikke stoer en heel erg leuk. Ja. Dat je dag voor je examen
gewoon hier tijd voor maakt en even lekker komt kletsen. Het echt enorm veel succes met je examens. Dank je wel. Ja. En superleuk dat je even langs wilde komen. Ja, heel leuk dat ik mocht langskomen. Hartstikke goed. Vet. Een klein, maar heel erg gemeend applausje. Het is bij ons, je moet zelf altijd meeklappen, want anders klinkt het... Ja. Ja. Heel goed. Hey Joost, we gaan richting het einde van de show. Ja, maar voordat we daar aankomen... Ja. Had ik aan het begin al beloofd dat er iets bijzonders is aan het einde. Oh ja. Voor de examenleerlingen. Ja, maar moeten we nog iets zeggen of gaan we dat gewoon doen? En dat is dan We gaan het gewoon laten horen. Gaan we het nog langer uitstellen? Is een cliffhanger? Speciaal voor de examenleerlingen, voor jullie. Voor wie? De examenleerlingen. Voor wie? De examenleerlingen. Van wie? Dat hoor je vanzelf. Mijn naam is Remco Vogel, rector, trotse rector van het Zegbroek College. En ik ben ontzettend trots op de examenleerlingen. En zeker als jullie er een mooie tijd van maken. Heel veel succes. Beste leerlingen van 6 VWO, ik wens jullie voor morgen en voor de komende examens heel veel succes. Zet hem op, maak er het beste van. Het komt allemaal goed. Ik ben David van der Wel, locatiedirecteur van de Klaverstraat. Zet hem op jongens vandaag. Het is een spannende tijd, maar jullie zijn goed voorbereid. Het gaat helemaal goed komen. Zet hem op. Lieve leerlingen, hier mevrouw De Groot. Ik wil jullie ontzettend veel succes wensen met de examens. Ik heb alle vertrouwen in jullie en we zijn met het hele Zegbroek nu al super trots. Hallo allemaal, ik ben Ellie Antonis, locatiedirecteur van de Gouwsemlaan. Alle eindexamenkandidaten, ongelooflijk veel succes. Doe je best en maak er wat van. Lieve leerlingen van 5 HAVO, dit is meneer Bos. Ik wens jullie ontzettend veel succes met het komende centraal eindexamen. Hallo, ik ben Tjerk de Blok, conrector onderwijs en docent natuurkunde. En voor mij is het ook weer spannend dit jaar, die examens. Want ja, ik doe dan eigenlijk ook weer een beetje examen, hè, met het examen natuurkunde. Maar ik weet, er zijn miljoenen kinderen jullie voorgegaan. Dat gaat jullie ook lukken. Heel veel succes, het komt allemaal goed. Lieve 4 MAVO examenkandidaten, we gaan beginnen. Het examen gaat starten en ik wens jullie ongelooflijk veel succes met de examens. En we hebben 100% vertrouwen in jullie. Ga ervoor! Mijn naam is Thomas Heikoop. Hoi, en ik ben Joost de Boer. En wij maken samen een podcast. Spreek het Zegbroek. Doei. Tot de volgende keer. Gewoon ook geen bumper ertussen, gewoon erachteraan editen. Dat mensen denken dat het gewoon bij die reportage wordt. We hoeven toch niks meer te melden eigenlijk? Nee, we zijn klaar. Tot volgende week.